dit stukje alleen gelopen. Ja, het heeft even weer geregend, mensen, de straten zijn weer onder water. Echt, hè? Gewoon 5 minuten even gestormd. Kijk aan hoeveel water er ligt. Dat het duurt toch wel een beetje langer. Ja, wat betekent dit met al dat water? Hai. Om mijn water. Ja, het is de regen toch? Maar dat hadden we echt nodig, een beetje regen, want het is zo warm. Maar je ziet het, dan ligt er al heel veel water aan de zijkant. We zijn nu welke straat? Weet iemand het? Welke straat we zijn? Zeg het maar. Nee, jij mag niet zeggen. Nee, niks zeggen. Kijken we of mensen weten of ze het herkennen waar we nu zijn. Misschien als er echte Surinamers zijn. Wil de echte Surinamer onder ons zich melden? Welke straat zijn we nu? Weet iemand het? Weet iemand het? Weet iemand het? Gaat u door naar de volgende ronde? Kijk, kijk, kijk het water daar al. Zie je? Al een beetje geregend, hè? Een klein beetje regen. Wel vooral die kant, hè? De dokters, de Dingenstraat, oh ja. Nee, helaas, geen Copernicusstraat. Je hebt het bijna gezegd, hè? Ja, we hebben het bijna gezegd. Nee, ik ben niet in Noord. Nee, niet in Noord, Roberto. U gaat niet door naar de volgende ronde. Wie kan nog meer raden waar we zijn? Nee, ik ga ook niet richting Noord. Nee. Ga juist richting Zuid. Mond houden, Amanda. Ja, goed zo, Beryl. De dokter Sophie Redmondstraat. Ja, heb je heel goed gezien. En nu langs de ze begraven ineens nu. Dat is heel vervelend als je nu moet begraven. Vandaag wordt de heer De Mesa begraven. Hoe is het hier? Ik weet niet of het hier is, maar... Je druk van die hoor. En die takken, want het is een harde, harde wind. Dus je ziet het water aan de zijkant. Hè? Kijk, zie je die auto? Oei! Oh my god. Ziet u het? Klein beetje regen is gevallen. Ja, klopt. Straks de Vrije School. Dan gaan we langs de Vrije School, Tina. Inderdaad. Ja, daar hebben ze ook water. En dan gaan we langs AZ. Zien we voor ons het hele hoge gebouw. Bij de rotonde, inderdaad. Heel goed. Ja, adres kunnen lessen. Bij AZ hoef je dus helemaal niet te rijden. Nee, drama. Bootje varen. We zijn nu op de Benjaminstraat. Ja hoor, haal maar zo. In. Haal kijk, maar kijk, in. Kijk, wat een gek joh. Haal maar in, ik rijd gewoon rustig hier. Absoluut, wij rijden heel rustig hoe dan loop. De Apache gratis. Ai. Hier hebben we geen zoap dat het wordt geabsorbeerd of zo. Hier zijn we aan de Benjaminstraat. Dat is de straat, dan verderop heb je dan Osseer. Dat is voorbij deze hoek, maar we gaan niet deze hoek, we gaan zelf hier eraf. En we gaan naar de Gravenbergstraat. Nee, ik rijd niet hard nu. Ik ben, nee, maar Roberto, hard. We rijden 50. Minder dan 50 hoor. Zelfs minder dan 50. Mm-hmm. Nee, nu rijden we niet hard, dus het regent. Ik rijd echt 40 nu, want ik ben echt... In die plassen water. In die plassen water hier, kijk eens. Ik vind het wel heerlijk hoor, als je in die plassen water... Kijk.
zijn nu hoek Kernkampweg, Gravenbergstraat. En we gaan naar de Johannes Moemerastraat. Dat is ook vaak positief blijven. Regen komt full speed nog. Ja, oma Sigma Mazilbre. Oma Sigma Mazilbre, hoeree, hoeree, zei ze. De regen is er. De regen is er. En onze plantjes inderdaad. Oh, Roberto, je plaatje nog. Oké, dan. Ze wil laat ik hier heen, want is naar jouw huis. Ja, dat is daar. Ik kan ook via hier heen naar mijn huis. Oh. Kijk dit water hier zo bij zijn. Kijk hier zo olo, kijk uit. Kijk het water hier. Het is rustig op de weg. Mm-hmm. Is Mindrimoen bijna, hè? Mindrimoen is er geen geld, hè? Mm-hmm. En bij Sinadiri. We rijden ook altijd met de licht aan als het regent. Drempel. Zo, het is al 3:30, zeg. Jongen, jongen, het was een lange dag. Het was zo snel. Nou, het wachten was niet zo snel gegaan. Nee, het wachten was langer meer, hè. Maar... in elk geval hebben we wel wat resultaat gekregen. Ja. Toch? We zijn nu aan de Johannes Moengrasstraat. Kijkt u de auto voor ons? Zie je het water? Raffi is in Nederland ook veel regen, hè? Ja, dat is herfst, hè? Herfst is de intrede gedaan in Nederland. Ja, maar ik heb wel de herfst van Suriname dan de herfst van Nederland, hoor. Ja, liever herfst van Suriname. Ah. Want als het geeft mensen toch met regenen, dan is het ook weer lekker warm. We zijn nog steeds aan de Johannes Moengrasstraat. En we gaan zometeen, denk ik, richting La La Roque. Ja. Meneer en mevrouw, hey, hey! Topt u eventjes met die achteruit? Ik kan niet zo hard. Hard. En dan sommigen, dan het water spat dan gewoon even met op jou. En dan heb je zichtbelemmering, maar dan zie je even, dan moet je even stoppen. Ja. Vriezelen. Waarom moet je zo hard rijden? Regent daar maar. We gaan zometeen naar de La La Roqueweg, mensen, en dan naar de Commissaris Veitingweg. Als al onze blauwe lucht is verdwenen, onze mooie wolken. Mooi grijs. Ja. Het is echt zo, zie je dat ook in Nederland, wanneer het... Olo was hier een hele, vroeger een hele een grote jongen, als je het niet wist, nou. Mm-hmm. Ging je erin? Echt hoor. Irritante persoon die in mijn lijf komt met allemaal nonsens. Nee, weet je wel, we komen met een soort van reclame gedoe. Reclame is geen probleem, zolang je Gloria betaalt. Nee, weet je wel, van je kan zoveel duizend per dag verdienen. Gewoon een nonsens. Dat is slim, hoor. Hé, hey, wacht even rustig daar. Overal oplichters. Het is een hele spontane on the road, no? Dit was een spontane on the road, ja. Alweer. Ik denk meestal, denk ik, hey, ik vind het leuk om de mensen, vinden ze het zeker leuk om te zien.
alle Roekburgmensen zijn wij. Mensen een brik afdwingen. Oh, vreselijk, Beryl, dat mensen jouw naam gebruiken. Nee, ze taggen je in het bericht gewoon van hé, Beryl, dit, dan staat er maar iemand anders. Hinderlijk, hè? Hinderlijk, ja. Weer in Sweetie Suriname. Regen in november, dus je merkt dat die kerstdagen aankomen. Heb ik al gedaan, die gast geblokt, dus ik neem aan dat er niks meer van hem komt. Dus. Heb ik hem geblokt, voor mij komt er niks meer van hem te zien. Hier hebben we de mall. Hier hebben we de Hermitage Mall. Indeed, indeed. Maar de mall is niet gewoon rustig, hoor. Ja, is ook niet zo druk, hè? Mm-hmm. Wel bij de McDonald's. Dan valt ook al mee, hè. I'm loving it. Goedemiddag Christine, allemaal, iedereen. Goedemiddag. We zijn nu op de Jagger, nee, op de Lalaroekweg. Nee, verlengde Hermitage. Dit is de Lalaroekweg nog steeds. Dit is de Lalaroekweg, dat is de verlengde Hermitage. De verlengde Hermitage is aan de andere kant. Oh. Dit is de Lalaroekweg, Lalaroek gebouw ook hier toch? Oh ja, dat is waar. Hier komt er een drempel, huis Asiana. Snel naar oma geweest, aangekleed en ik heb er gezeten van een kwartiertje, want Amanda moet naar huis en ik moet ook naar een verjaardagsfeestje. Is even nog langs Patricia. Ik moet even langs Patricia om. We zijn nu op de rotonde en we gaan nu naar de Kopenamenstraat, oftewel de Jagernat Lutschmanstraat. Over bij het OV. Dat zien we hier, maar het regen valt bij mijn raam, dus ik kan het niet zo goed zien. Het stadion is aan deze kant. Minder, ja, maar het regent nog flink. Mm-hmm. Groetjes uit Zoetermeer, groetjes uit Paramaribo. Wat een raar geluid in mijn auto. Oh my god. Luister, auto. Hoor je schreeuwen. Of zo. Voorzichtig. De persoon is maar weggelopen hier die er zat. Ja,
Met die poort. Die denk ik aan de overkant staan. Even op hoe zit die Diwali lichtjes? Ja, sub Diwali is morgen. Hè? We zijn nu op de commissaris Wetingweg, mensen. Zaterdagmiddag. Meestal rustig hoor. Met het weer. Ik heb vanmorgen ook kleren gewassen. En gedweild. De dag is heel anders gelopen dan gepland. Ja, we hadden gehoopt om 1 uur al klaar te zijn. Ja. En helaas gingen we daar om in Latti weg. Oké, mensen. Dat was het dan. Ik ga zo meteen overnemen weer om 11 terug te rijden richting Oslo. Heb je laten meegenieten van een beetje regenachtig weer? Heb je lang niet meegezien vandaag? En dan naar de rij. Oké. Okay. Wij zien u morgen weer waarschijnlijk. Ik heb wat spullen die ik moet brengen naar Betaliana en naar huis Asiana. Tandenborstels verscholen, maar dat ga ik volgende week ook weer doen. Ook naar Lucien, waar het niet zo goed mee gaat. Lucien moet bloed krijgen en dat kost iets van 12.000. Maar we gaan, als het goed is, morgen even langs bij Lucien. Dan hoort u het verhaal eventjes. Maar nu ga ik eruit en dan zie ik u later weer terug. Ciao, ciao. Doei, doei.